Nou, welkom op de markt in Zevenbergen. Ik ben Thijs Schilder, projectmanager namens de gemeente voor het project Heropen de Rode Vaart en herinrichting Centrum van Zevenbergen. Vandaag gaan we een rondleiding geven. Dat is een mooi moment, want binnen een maand gaat het water stromen door de Rode Vaart. Dus dit is het moment om de bouwlocatie te bezoeken. Mirjam, jij bent onze gids vandaag. Ja, ik ben Mirjam Bijleveld. Ik ben ook van de gemeente Moerdijk. We gaan vandaag een wandeling maken door de havenbak en door de duiker. En we filmen dit met een speciale camera. En dat is heel erg leuk, want dat betekent dat je om je heen kunt kijken tijdens de film. En dat werkt als volgt. Als je een telefoon hebt, die kun je gewoon heen en weer bewegen. Kijk je de video in een VR-bril, dan moet je even op het icoontje klikken. En kijk je hem op je laptop, dan kun je met je muis of met je touchpad kun je navigeren. Dus zo werkt het. Nou, ik zou voorstellen dat we op de Zuidhaven beginnen. Daar is ons projectkantoor. Daar zit de bouwcombinatie ook en ons projectteam. Dus laten we daarheen gaan. Nou, klinkt leuk. Laten we gaan. Ja, welkom op het projectkantoor van de bouwcombinatie hier aan de Zuidhaven. Goeiedag. Hi. Dit is Ron, projectmanager namens de bouwcombinatie. Ron, misschien kan jij vertellen wat jullie hier allemaal doen. Ja, dit is onze projectlocatie. Vanuit hier zo doen we de voorbereidingen van het project. Hier zitten onze maatvoerders, onze uitvoerders, onze werkvoorbereiders, tekenaars, constructeurs. En vanuit hier zo bereiden we de realisatie van het project voor. Oké. Okay. Want die haven die is niet alleen voor het mooi, hè? Heb ik begrepen. Nee, hij wordt wel heel mooi. Maar het is met name ook natuurlijk om zoetwater richting het achterland te brengen. Het achterland van West-Brabant en in de toekomst ook van Zeeland. Dus het wordt steeds belangrijker met alle droge zomers die we de laatste tijd hebben. Dus een hele belangrijke functie heeft hij ook. Oké. En wat ik me nou afvraag, wat was nou de grootste uitdaging die jullie hier tegenkwamen? Ja, we bouwen hier echt midden in de stad. Dus wat je wil is eigenlijk zo min mogelijk hinder voor bewoners, bezoekers en ondernemers. En uiteraard schade voorkomen. Ja, we bouwen hier zo op 700 jaar historie. Er zit hier van alles en nog wat in de grond wat in die 700 jaar gebouwd is. En dat gaf best wel wat uitdagingen tijdens de realisatie. Kan je hartstikke goed buiten zien. Misschien is het verstandig om te beginnen bij de duiker van overkluizing Noord, bij de N285. Nou, klinkt goed. Dan gaan we daar kijken. Dankjewel. Graag gedaan. Hoi. Ik zie hier een grote buis. Kun je daar meer over vertellen? Ja, deze buis is de verbinding die straks gemaakt gaat worden tussen de haven en de Rode Vaart. En dat is een open verbinding strakjes. Het is nog maar een kleine buis, maar hij gaat echt die verbinding helemaal maken. Want hier aan de andere kant ligt de suikerfabriek, hè? Hier ligt de N285. Ja. Ja. Inderdaad, de buis gaat onder de 285, de provinciale weg door. En dat gaat zo naar de Rode Vaart en Tollersdiep. Ja. Oké, okay. En hoe moet ik me dat voorstellen? Gaat er straks een grote klep open en dan stroomt het water binnen? Nee, dat gaat er niet gebeuren. Het is vanaf de andere kant, aan de andere kant van de haven, is ook een duiker. Maar dan wel een hele andere dan deze, veel groter. En daar vandaan laten we rustig de haven volstromen. Volstromen tot een diepte dat er een waterdiepte is van 2,55 meter. Dus daarmee staat de duiker vol. En dan wordt aan de andere kant, als de duiker vol staat, wordt met een thermische lans wordt er een gat ingesneden. En dan is de, noem het maar, open stromende verbinding gemaakt. Ah, maar dan heb je een open verbinding, maar bootjes? Ja, bootjes. Op het moment dat het
en 285 nog een provinciale weg is, is het niet van de gemeente Moerdijk. Daarna dus een hele andere, wordt de weg afgewaardeerd en wordt die aan de gemeente overgedragen. En de gemeente wil hier een brug overheen leggen. Met een doorvaarhoogte van ook ongeveer een goede 2 meter. Zodat je er wel met bootjes erheen kunt. Ah, dus in de toekomst bootjes? Zeker, ja. Nou, dankjewel voor je uitleg. Wij gaan verder kijken. Goed, fijne dag. Veel plezier. Hey, goedemorgen. Zo, dat is aardig diep hier. Kun je vertellen waar we hier staan? Ja, nou, we staan eigenlijk op de havenbodem van de toekomstige haven in Zevenbergen. En we staan ook hier onder de enige verkeersbrug, dus waar de auto's overheen mogen, tegenover de Brouwerstraat. En ja, en verder staan we hier gewoon tussen de damwanden. Ja, ik zie het. Ja, en een soort, ik zie hier metselwerk, maar daar is iets mee. Het zit op beton of kun je vertellen wat dat is? Ja, dat klopt. We hebben eerst de stalen damwanden gezet en vervolgens moesten wij daar inderdaad nog metselwerk tegenaan maken. Nou, daar hebben wij de oplossing, zeg maar, dat we betonnen prefab wanden hebben laten maken in Rotterdam. En daar hebben ze ook de steenstrips opgelijmd en vervolgens ook gevoegd. Dus het kant-en-klare product kwam eigenlijk zo aan bij ons op de bouw. Aha. En in totaal waren er dat 240 stuks. Ja, en ze komen niet helemaal tot beneden aan. Waarom is dat? Nee, dat klopt. Straks ten opzichte van onderkant element, een halve meter omhoog, daar komt de waterlijn. Dus het onderste deel ga je niet zien, want wij staan gewoon in het water straks, in de toekomst. Aha. En we staan hier gewoon op de modder. Wordt het geen betonnen bak of hoe blijft dit dan waterdicht? Nee, we staan inderdaad niet op een betonnen bak. Ons ontwerp is zo gemaakt dat deze damwandplanken, de stalen planken, dat die zo lang zijn dat ze in een waterafsluitende laag staan, de kleilaag. He, dus al deze planken zijn tussen de 12 en de 15 meter lang. Dus het water blijft hier daardoor automatisch in de haven? Ja, het is gewoon eigenlijk een soort van badkuip. Je laat hem straks volstromen en daar blijft hij vol staan. Nou, dankjewel voor je uitleg. Gaan we even verder kijken. Ja, fijne dag nog. Dag. Hallo. Zo, staan we echt op het middelpunt van de haven. Ja, dat klopt. Ja. Wat mij hier nou opvalt, hè, is aan de noordhavenkant daar zie ik damwanden onder het metselwerk. En aan de zuidhavenkant zie ik palen. Ja. Kun jij vertellen hoe dat zit? Dat klopt. We hebben 2 kaderconstructies hier op project. Aan deze kant hebben we de damwanden inderdaad. Die zitten bevestigd met goudankers. Dat is een lange staaf met aan het einde een prop beton. En aan deze kant hebben we eigenlijk de betonnen palen, zeg maar, als fundering. En dat doen we omdat ze zo dicht bij de huizen staan. Dat is de Rotterdamse variant, noemen wij dat hier op het project. De Rotterdamse variant. En is dat dan over de hele Zuidhaven? Nee, dat is echt alleen op het stuk waar de woningen dus dichtbij staan. Dat is tussen de Brouwerstraat en de Nieuwe Kerkstraat aan die kant. Oké. En als we hier kijken, hier wordt een grote trap gebouwd, toch? Ja, dat klopt. Ja. Ja. Dus hier kunnen we straks met onze voeten lekker in het water zitten in de zomer. Ja, dat is wel de bedoeling. Okay. Maar als je de trap wil zien, dan kunnen we het best even naar het haveneind lopen. Want daar is de trap al grotendeels af. Dus, oh, leuk. Ja, doen we. Oké. Okay.
Dit ziet er mooi uit. Ja. Wat is dit nou voor steen? Dit is natuursteen, Portugees graniet is het. Oké. Okay. Ja. Is gemaakt door een Moerdijkse bedrijf ook. Leuk. Ja. En dit zie ik volgens mij op meer plekken hier in het centrum. Kan dat kloppen? Ja, dat klopt. De kaderranden, die zijn ook van natuursteen. En op de markt hebben we ook op verschillende plekken toegepast. De gootlijnen, kleine spel op de markt. En het zitelement is ook van hetzelfde natuursteen gemaakt. Mooi. En nu heb ik gehoord dat ik hier straks mijn kano te water kan laten. Klopt dat? Ja, dat klopt. Er moet hier nog een kano-helling komen. En daar kan je dan met je kano zo naar beneden en de vlonder af te water. Ah, en dan ben ik hier en het lijkt alsof de haven hier ophoudt, maar dat is niet het geval, hè? Nee, dat is zeker niet het geval. Nee, hier beneden begint de duiker. Oh. We kunnen er wel even naartoe gaan. Als je naar beneden klimt via die trap, dan kom je eruit. Gaan we eens proberen. Nou, daar zijn we dan in de grote kokerduiker die de haven verbindt met de Rode Vaart bij Woonkwartier. Het is een betonnen duiker, 4 meter breed, 2,5 meter hoog, 330 meter lang. En hij bestaat allemaal uit losse betonnen elementen. Als je goed kijkt, dan zie je ook de naden in de wanden. En straks komt hier water in te staan, dat komt niet helemaal tot bovenaan. Er zit altijd een beetje lucht boven, 20 tot 40 centimeter. Zullen we verder gaan kijken? Nou, we staan hier bij een mangat. Er zijn er in totaal 4 van in deze duiker. Die zijn bedoeld voor het onderhoud. En ik ben eigenlijk wel benieuwd wat hier nou boven is. Zullen we gaan kijken? Zo, welkom. Dankjewel. Waar zijn we nu precies? Ja, we staan hier op de hoek Sint-Jorisstraat Kristallaan, tegenover de brandweerkazerne vlakbij de woningbouwvereniging kantoor. En hier hebben we dus een kokerduiker gemaakt. Dus wij staan hier nu op de duiker? Je staat hier recht boven de kokerduiker. Hier is het inspectieluik omhoog gekomen en hier sta je boven de kokerduiker. Maar je ziet er alleen niks meer van, want we hebben gewoon de volledige weg met fietspaden, voetpaden teruggebracht zoals het oorspronkelijk ook was. Oké. Okay. Maar hoe is dat dan aangelegd? Ja, we hebben hier een gat gegraven van ruim 5 meter diep. En daar hebben we die kokerelementen, prefab betonnen elementen geplaatst. En daar hebben we met een sleufbekisting gedaan. Zo hebben we die kokers geplaatst hier. En die duiker, waar komt die nou precies uit? Oh, die duiker die komt uit bij de stuw. Weet je wat? We gaan naar beneden en gaan we kijken. Is goed. Staan we weer in de duiker.
Kun jij zeggen waar wij nu precies staan? Nou, we staan hier dus nu 5 meter onder de grond. En we staan hier aan de rechterkant bij de brandweerkazerne. En in de bocht, tegenover de bocht, staat het kantoor van de woningbouwvereniging. Oké, en als we dit dus volgen, dan komen we bij... Als we dit volgen, komen we bij de stuwheid. Kun je vertellen waar we hier staan? Nou, we staan hier dus bij het einde van ons werk, bij de stuw en bij de uitlopen van de merk. Hier heb je dus de rivier de merk en die stuw die is ervoor om het pijlverschil te regelen. Dat regelen we dus hier, want hier hebben we een pijl van 0 NAP en aan de bovenkant hebben we een pijl van 55 cm NAP. Dus die halve meter die regelen we hier met een kantelstuw die je vervolgens kan laten zakken of kantelstijgen en het debuut regelen. Oké, dus het water staat aan de kant van de suikerfabriek 50 cm hoger dan het hier zo staat. Helemaal goed. Ja, en dit is dus eigenlijk gewoon echt het einde van het hele bouwwerk. Letterlijk en figuurlijk het einde van het werk. Oké, nou dan hebben we hiermee ook het einde van de rondleiding bereikt. Hartstikke leuk dat je keek en tot ziens. Tot ziens.